luister vaker naar dingen in het schepsels. De stem van vuur wordt gehoord. Culturu TV op locatie en u weet wanneer we in de ether komen dan hebben we, of tenminste gaan wij op zoek naar enkele sprekers en ook jeugdigen wat ze denken over de politiek. Want we weten alles wat de klok slaat anno 2023, 2022, 2021 en straks is het 2024 is de politiek. En voor ons is belangrijk hoe denken de jeugdigen. Je hebt toch, komt het over de jeugdigen, dan heb je eigenlijk de kinderen die al kunnen stemmen of al die mogen stemmen. Je hebt van hem dat denken about a politiek. We staan hier zo met de heer, corrigeert hij me, Lawani Delcano. Oké, Lawani Delcano. En hij is ik zou zeggen, een van de jeugdigen. Je sabi, want je hebt niet veel die zegt van luister naar, hey, mi wan contact naar de jeugdigen of mi wan contact naar misranang people. Want we weten ook, er is een bepaalde vrees, dat hebben we ook gezien. Maar zolang je het formeel houdt en je niet op de man speelt en de president uitscheldt, etc., dan denk ik niet dat het mis kan gaan. Ben je eens met mijn stelling? Ja, ik ben sowieso eens met uw stelling. En dat je mag contacten, maar respect naar grenzen, je moet sabi sayetaki. Dus midden eens naar een stelling. Ja. En wie is Delcano Lawani? Delcano is een actieve jongeman. Suma sabi. Met lolo in Walosani, met ook een webhelp ook toe, like customer agent. En alles maar saptak, me loop me plain sani. Ik heb een pilotenopleiding. Ja, nice. We doen onderbreek. Maar de man taki bigi smataki, tena ting je door one day. Dus na patiëntie im abi. Verder ben ik ook lid of debatter, actieve debatter bij JCI Arkim in debat. Dat doen we elke zaterdag. Onze trekker of onze president, zo ik araman, dat is Mario Vermeer. Maar dat namens hij trekken unu na inasani. Dus we hebben vakantieschool. Dus eigenlijk, ik ben er voor jongeren, met aan jongeren voor jongeren. We degen jongeren ja, voor kan de man begeleiden, maar heeft de man op een gebrek. Dus alle dat soort zaken dat we doen natuurlijk ook met mijn collega's, want de bekende naar George Hiwat en Chamarier. Dus na uno 3 man we push groep zodat ook een chara groep gaat op een bepaalde niveau. Omdat PWD, bimatak nooit juwamus wan de PWD in chat trouwen mee. Voor op een level dat hij. En dan ga patiëntie, ondersteuning aan moeselijk one day. Ja, aan moeselijk one day. En ik hoor je zeggen, je bent bezig met een aantal andere jongeren, sa upgrade asani. Isabi? En hoe zie je dat zelfs binnen de politiek gebeuren? Want binnen het politiek gebeuren, omdat je dus je hebt de politiek en je hebt dat je mensen wilt gaan upgraden. Maar mensen upgraden gaat altijd een beetje gepaard met politiek en de economische situatie. Wanneer je de mensen zo wilt upgraden en je zegt jongeren voor jongeren, sanading santap sayu is stuiten. Look trouwens, ik hoor je ook op de kring, ik tak Nederlands steden omdat die is aber hier ik bij je tak Nederlands constant go door. Nee, hier is Culturu TV moksing. TV is er aan mango, dus doe maar verstaan me. Look hoe een bepaalde situatie tegenwoordig. En in een situatie voor dit jaar, wat boos er van nodig voor kan komen eruit. Natuurlijk, het was aan die politiek, wat politiek van nodig, maar minotaka politiek meer aan regering. Ja, oké, regering naar politiek, maar gomortak waba ondersteuning van nodig van regering. En nu is de regering eigenlijk nog maar bij de weerstand. Fukang, je hebt de wang, sa omosepik mopo uit asani. Waardoor we doen gewoon naar een middelen zou abi. We fundraisen zo lazy. Look, bekende dame mevrouw Emmy Hart. We zijn al 2 dagen bezig met een vakantieschool. Ik vergeet aan neer, hou met een goede. We zijn bezig met een vakantieschool. We doen het today. We hebben een schoolpakket. Van alle buurten hebben we 20 kinderen genomen. En geloof me, als slaag. 7 oktober hebben we weer iets daar van 8 tot 5 met de kinderen. En dan, zo is het naar team fundraisen. We zoeken sponsoren buiten Suriname. Saka je hebt als het ware. Voor die hebben gewoon de lokale situatie in een kondre. De jongen hebben begeleiding van nodig. En a begeleiding zou op van nodig, moest mopolik jongen, like srefi zou dit op een bepaald niveau ba.
Fu je hebt den trouwen loko is dem go wasawagi. Mi mitwa jongen na car wash. Mi atina ki mi akse ik was atak nee aan ik was kontak. O me jari yabi atak maar 15 jaar. Dat is tak ano kang. Want ergens gaat het mis dat je 15 jaar maar in ik was scoren. Ano kang, want 15 jaar. Ayuru sami de 15 jaar. Mi verplek fu was scoren. En tegenwoordig heb je jongen van 15, 18 jaar. Die ik was scoren. Pene bigin one day. Of per minister van Arbeid, ze moest eigenlijk onderzoek ator disi tak. Ze ook kan doen aan de jongen disi. En natuurlijk met hen dat heb me, want mevrouw mijn hart ook toe ondersteunen de jongen die is ook toe voor de bouw, voor de lasten en doen om een soort sani. Ja. Nee, duidelijk. Ik zie dat je organisatie is in beweging. Dat is sans melodie. Maar eigenlijk een organisatie moest de een beweging. Omdat die de een beweging. A beweging op beweegt tra jong of gomorro vara. Omdat a purpose voor uno nadat uan bereik op een bepaalde niveau binnen in a 10 jaar de mijn karen taki visie. Tak waar zie ik mezelf over 10 jaar met deze jongen. Natuurlijk kan alle die eigen eigenlijk van wani. Maar toch lukt a situatie na in a kondref kombakan na tap atori voor de jongeren. A moeilijk. Want het gaat verschrikkelijk, het gaat baar slecht met de jeugdige in Suriname. En het gaat baar slecht, want je zegt tenminste wij helpen. Je snapt toch, ik zie zoveel organisaties zeggen, weet je wat, ik kom een schooltas halen, kom dit halen. Maar het blijft bij iets gewoon dat op dagbasis gebeurt. Want daarnaast heb je nog heel wat andere dagen, bijvoorbeeld voeding. Je snapt toch, zijn die geluiden, zijn je about het systeem dat die. Look, met mijn tangen man te jongeren, de man taki, de man kan eigenlijk, de man kan gaan scoren. Maar eigenlijk als scoren zijn niet de man eigenlijk, de man na nyasani, nede, een busgeld, de moet gaan scoren à la euro, de moet kopiëren, de nyamba kan nanya, de nam manten. Dus als een furu, dus eigenlijk, wie zou draaien kon, wat bij ondersteuning van nodig van de regering. Want nadat we eigenlijk een regering na een papa osere botak, een regering na kapting. En dan heb je zijtakken. Wij zijn de zijtakken die helpen, maar wij kunnen helpen tot een bepaalde punt. Tot een bepaalde level om je hebt. Want mijn ook carrière, meneer Culturu TV. Wabi gebreken lijst zodanig, omdat de mij tak jong geleerd is ook de man want tak a jong wang na a toekomst Tamara. Maar if no une investeer in de jong wang. Zo toekomst wat bigi Tamara. If une zetten alles op alles voor voeden goede jeugdige die later vouwen op wan boom toekomst Tamara. Nou, een vraag ze om een man moet pot een vraag die kan nemen. Bakatak if une ondersteunt de jong wan no. Onteng we komt op een bepaalde niveau. Dadelijk de alle de bigi man dede. Dan de same jong wanja sa uno voeden moest draaien konden. Dat ook steeds slechter toch. Het gaat steeds slechter en slechter en slechter. Jullie zijn al daar. Probeer te investeren in dingen die later groot moeten worden. Want de man taki jong geleerd is oud gedaan. Ayuru luku want er pistool jam no sabi me mag jump ook tapato dat direct. Mag. Mo switch direct. Luku want tori van jeugd Suriname. Bij wijze van praten. Allemaal zie mijn bekende vriend CJ potom heel bericht naar Facebook tak de man plegen corruptie pleegt daarbij. Dan if bijvoorbeeld corruptie pleegt in zo'n organisatie, pe jongen het draai loon toe. Zou je moest doen minister. Grijpen in. Omdat de man ook kwam een bepaalde vervoermentaliteit, de man ook karing, de man die gebrek aan ethisch onderwijs. Ja toch, ze hebben gebrek aan ethisch onderwijs. De man op een sanitakilas hadden een stelling, de man takia meestal naar gebrek aan ethisch onderwijs en rolmodellen. Met die jongeren ego, doe bepaalde corruptieve handelingen. Ik kwam niet ja, mijn man is mijn rolmodel. Mijn man is mijn rolmodel en nooit wanneer ieder leer mijn roof. Dus terwijl ik dat pe, terwijl je tak, trust mij doen, er wordt niks gezegd. Gaan ze het ook doen. En wat krijgen we later? We krijgen roof van de staat. We krijgen roof van de staat totdat er ieder doodgaat. Want we blijven roeven de jongeren. Hou me ten goede. Roeven de jongeren naar jongeren zijn in een bepaalde positie. Dat de mij doet sani, dat de man mag doen. De man doet corruptie. Want soms in bepaalde gebieden, nadat de man heeft niet tegen, want sani, er zijn gewoon uittreksels uit te geven aan jongeren. Van hey, stem je komt binnen of een bepaalde groep. Maar dat kan niet.
Dus toen de bezig naar een bepaalde begeleiding voor jongeren. Laten we het eerlijk doen. Want eerlijkheid maakt vrij. Laten we op eerlijke paden lopen. Dat ook kan begeleiden zijn niet correct. Dat ook kan je de jongen correct op een correcte wijze zou op van doen. Omdat hij, no de ayukra de man vergader. Hoe zei de man vergader? De man vergader omdat zijn leden zijn niet eens. Omdat de man ik kon botsen. En if je kon botsen, dat frango. Ja. Eigenlijk niks nego voor. Niks nego vooruit naar dat na probleem. Te je door een bepaalde luka regering. Dat we go bakken op regering. Te de man de eens dan gaan sani. Sani doe er. Het blijft vastzitten. Omdat sang de ene is niet eens met de andere en de andere uno de tap one lijn. Waarom zitten we daar? Want we zijn er voor de jongeren, we zijn er voor de heerbevolking voor Suriname. Dat if uno man voor de wan correcte jeugd, voor chago dape. Uno meking. Nu moeten de mensen bewust worden. Ze moeten gewoon bewust worden. De verkiezing nadert straks. Word gewoon bewust. Ja. En als we verder gaan. Je praat over bewust worden. Wat zou een oplossing kunnen zijn? Als je toch zegt, want hoe je draait of keert, we praten over, kon het ook about de regering, maar de idee sa etira kondre, je sabi toch, nanga ook toe, want je hebt bijvoorbeeld de man die in oppositie, maar de mij tira kondre toe. Want de mij die in commissie toe, de mij, ja toch, de mij tek besluit, de mij guak tra kondre toe, je sabi toch, wat zouden zij moeten doen om onze jeugdige op een ander pad te brengen? Je sabi toch, je usually de man die man dwing, of de man no man doing nou hirtra generation moest komen. Look, de man tap een bepaalde ministerie, mi denk je bij Sabeng sport en jeugdzaken. De man tap een ministerie dat de man potentieel away, ja toch of Ros, de man prata sani. Na mijn mening dat na gewoon de man op een ministerie dat baga, omdat terwijl look toen bouwter ze ting, we stak moro jongeren tussen haakjes, bekis moro kansen. Je hebt jongeren die bij Kuba en bijvoorbeeld de marat misabi bepaalde de marat studeer afdalelijk. De marat tot een beetje dat radalelijk. En de regering, de man, ik denk de no man. Er wordt veel weinig geïnvesteerd in jongeren. Zelf kinderen bij ze lachen pailati. Zelf dat een prioriteit voor de jongwang is pailati. Daar waar gaan we heen? Waar gaan we heen Suriname? Waar gaan we heen? Kun je gewoon realistisch en eerlijk? Waar gaan we? Als je een land waar kondre investeert weinig in een jongere, a kondre dat minus sa min takier, anobaka. Dat big probleem. En denk je dat de jongeren in Suriname bewust van zijn, sa precies in a kondre? Want over het algemeen zeggen ze ja, een jongwang denk je Tamara. Isabi to tratamara, maar eigenlijk ik denk ik go mooi vara Alexa itakim denk ik over 10 jaar van wakamija. Maar wacht die, maar ager ze roko no de. Isabi dus midden iwan boom kondre. Denk je dat ze er bewust van zijn? Kijk, in een pistorie ting minokori pemeroko, na omeng minotak pemeroko, collega's smasami sabi sa omeng jongeren gwe ayar disi. Naar het buitenland? Buitenland. Den allemaal vrooi si gwe masal. Dat wan taki, wan samus go bron ini ede. Lek ede matak, hey, melasi jongen. Want ieder trekt zich weer, allemaal trekken zich weer, allemaal goe. Daarom ik, die jongeren worden bewust. Wie ze want taki, ze worden bewust, ze hebben in een kondre hedendaags. Tak, wan pakje breed bij no. Look, tradija, ik ga doen inkopen, ik heb een zoontje. Kijk, misschien kan ik het permitteren, misschien ben ik van een, ik weet niet. Mijn mindset is anders. Ik heb altijd hard gewerkt. Ik heb bepaalde jongeren niet eens geduld hebben om hard te werken. Dat nou een trapje storbaga. Kijk, ik heb een zoontje van 4 maanden. Is de migo bij melk de sandat gamma brede karkong.
Het is een hele 1000 SRD die weg is gegaan. Je moet nog tanken in je auto. If milek jongen, ik ben slechts 21 jaar. If milek jongen, apwan bewustwording, dat de volgende verkiezing, ik weet wat gaat gebeuren. Maar op geen van die oude partijen, heb nog de Europartij met stem. Althans, minus dat ik mijn stemstrip, maar ik voor stem. Want if je no stem, in heb mening. Want je hebt gezwee. Maar nog de Europartij moet stem geven. Omdat ze allemaal hebben een kans gehad. Maar Samsa, ze hebben zelfs tot 2 keer. Ze hebben tot 2 keer, maar ze hebben geen kaas van gegeten. Want we gaan steeds in een duppe in Suriname. Maar je nu stak wat mooi zijn ook toen aan het talgul. Dit koers is saka, maar prijs is ta asem. Maar te koers oppo, na probleem. Alles aan het dieri, verschrikkelijk. Zelf abend zien bij de 50 golo aan die wat moest doen. Niemand heeft het opgemerkt. Niemand zegt iets. We zijn stil Suriname. Ja. Niemand zegt iets. Ja. Ja, gaat u doen? Alles gaat voorbij onze neus. Ja, alles gaat voorbij onze neus, maar je weet dat van 17 februari heeft een bepaalde freeze opgebracht voor de Surinamers, met name staken, sabito, doan waardoor nu, je hoort het ook in de interviews die wij doen, ook andere mediahuizen van, we wachten maar ete wajari. Dat we doen sani, want toch we was strati als een oplossing ne kon. Isabi mensen met een beperking zelfs bij kon strati de man schreef tak van jere sap van, dan wat jugu naar de maar we geven maar gewoon nog een jaartje en dan kijken we wat we gaan doen. Isabi toch? Deel jij die mening ook? Eigenlijk ja, in mijn kataken zo dat we tak dat. Omdat we zien ik was strati, in was strati. Neks ne kenki. Alles aan etasem. Dus mijn mening is dat de map is 1 jaar. 2024 nadelijk is straks om de bok. De man gewoon dat jullie door ons als daarom we moeten bewust stemmen. We moeten niet stemmen op basis van populariteit. We moeten op basis stemmen. Go stukken als mijn background. Go stukken dat sa asma dis do. Wat sa asma capabel voor doen. Zoals we als we op een bepaalde scholing hebben. Culturu TV, als mij op een bepaalde scholing, is al mijn deskundige dappé. Is al mijn deskundige dappé. Mek de man doen sani, pot dem, tenminste de minister, pot de man aan een soort score. If de man no haling, de man is de minister. Pot de man aan een bepaalde score, train de man na in een item, tegen de man een consequentie van taak, ze de man teken omdat de man schrijft nee vrede. Im apwan tak, asanje mi mek wan blunder, mesroto. Want afris dat unabi, want ieder gaat gewoon, als man dan via de klasrapport, kan ons doen dat we in de DNA. Gewoon, het is gewoon, het is rommelig. Ja, en dan komt er nog dan, want we naderen zoetjes het eind, dan komt er toch nog de vraag van, of de jongeren, en ik kan je direct zeggen, je bent wel bespraakt, vlotte babbel, de malek you im suku. Dus stille takandra me begi alsjeblieft, no me kakandra kiri ook toe. Dat krijg je van mij persoonlijk. Is omdat mi lop massa aba atifu contacti. En je voelt ook dat je mensen hun aandacht trekt. Maar je hebt jongeren bijvoorbeeld, dus je hebt Pakito gezien, want toen massa probera sani. Ik zeg probera sani. Is toch Maisha Neus, Sibrano. Maar ergens want tuka ekong. We hebben dat ook gezien tussen de jongeren, want toen tussen Sibrano en Pakito ba. En dan heb je dan zoiets van jongeren van, maar vader maar ebige fasikba. Dat is één. En dan heb je heel wat dingen in protestacties. Dan heb je ook een Rendel Veller, ook toe in de claims, want to monitoren en zo. En dan vraag je jezelf af, maar zei je maar een bondroeko na wang en dat de man zit wansani. Want je praat over een nieuwe beweging, want je wind die moest wij, maar er is geen nieuwe wind. Is er een nieuwe alternatief voor jou? Moet ik gewoon zeggen, eenheid nou een belangrijk zijn. Eenheid nou een belangrijk zijn. Sami want de man disi, sama saya kies terbagare tot dat. Maar ik wist dan, kos doa tafra, ko luko fa kwam de morbo wins van no draai asan na una de. Na unomus kinka, na unomus draai asan niemand anders. De man dat sa dat pedalak de man de alle de man de dadelijk. Want de man dat no libitanga 200 300 jaar kan ere. Mama sam ne bribi.
Omdat hij, mek wis don, na wilek jong wang musken kasani. Mek wi bondru kwa wala, kogos don, kogo evalueer waar het misgaat. En to evalueer, ook komt op wang antwoord. Wan denki, wan prakseri. Dat we bossen sani. Dat we bossen samen en to bossen samen. We zorgen dat ten alle tijden, één ding moeten we niet vergeten. We weten in het duppetja 2035 naar Gadomuskong, maar ik denk niet dat wij dit zullen redden. We gaan nog niet eruit. Oh, we hebben lichtjes, maar een hele oplossing, een totale oplossing. De maakt armoede kunnen we reduceren. Maar dit, het neemt toe en wat nemen toe ja. Is moeilijk te reduceren. Is moeilijk te reduceren. Verschrikkelijk moeilijk te reduceren. Want je moet capabele mensen hebben om dit te doen. Omdat nou akondere no de in een beweging. De regering moest de een beweging. En te de in een beweging. Want moet ik want zijn Culturu TV voor ikba. De IMF kon ja kost do in apchin camera dape. IMF no sap ranguyere. IMF no sap goede verwachting in Japan jere. Ja, klopt. En no sap toekomst met tanja van Japan jere, want van mij ja, alibit minot ja, de mataki nom takje pina, maar alibit tranga. Mi kan teki kwa wagija na alamu in pai bijna 10 suving. Minst waar is mataki ja waarom niet meer zo want hier, ik heb het nodig. Want de mataki ja ben van iemand pai maar de kering give a kans vanuit asani ja, give a kans. Make we do sa almost do if inomang. Gwe. Ja, duidelijk. Vind je ook, dit wordt twee voor de laatste vraag. Vind je dat, want Ushi bijvoorbeeld Diana Poki gaat op in de NPS. Terwijl je denkt, dat maar Diana Poki na bel voor iemand die mij fit gekondre. De man op richt een partij op. Een simpel voorbeeld. Toch? En ze gaat dus op in een partij, we respecteren dat ook. Isabi toch? Maar we nu egi een mening voor een street. Isabi toch? En had je dat anders willen gezien? Isabi toch dat je de maar op een nieuwe partij? Of zeg je, jongeren moeten gewoon een nieuwe politieke partij openen? Kijk. Oprichten, sorry. Diana Poki, mijn ook hoor voor dat me look op naar altijd. Weet je dat dus maar dat Diana Poki naar meneer Belfort. Milop vader ik kom op. De takitante parties schrijft ook milop vader en de. Go in NPS aan een slechte sani. Want NPS heeft het al eerder bewezen. Ja. NPS a kansa uno kies ete NPS no kies. En me kan bet na je NPS na een partij eigenlijk adape. Adape dus NPS eigenlijk adape na de man. De man abena ze hebben het gezogen. De man abena dat me garandeert dat de man dat ko aan de macht. Na switch wil lok moppen uit asani. NPS na juiste partij. Zadi aan op pokie bekan go. Maar te iedereen loko ook toe, een partij in op een zomaar toe. Want loko men blak aan mijn partij, die wat bijna, men zou mijn partij wat. Men dat asani gets one team papa kaas. Laten we even bij elkaar komen, laten we gaan evalueren. Laten we één worden, als we één zijn geworden. Culturu TV me garandeer you. Ieder komt terug in Suriname wonen. Want strana na wan shit kondre. Maar afas strana e draai anego. Dus eigenlijk go naar NPS, mijn mening, abong. Maar zeg je ook dat jonge leiders dus dan ook in die politieke partijen kunnen gaan en dan van daaruit eigenlijk dat ding, de mij poes de Uruangwe, dus in de NDP, VHP, etc. In principe wel, kuja. Sanasani. Asani na de edemang aba probleem. De partij, zo lezen, de partij boom. Moet ik voorzichtig. De man sa etika besluit, de man tak na de man loon to de man. Na wang. De man dat na, de man dat te pora sani. Luko Brunswijk. Voor de laatste kom hier. Brunswijk na wang shoot man jare. Brunswijk na wang man sa e jepi na furus ma eigenlijk. Amane, asan sa may potap media slechts een deel. Maar samen heb je dagelijks. Puro verschrikkelijk. Dus dan in elkaar tak, abob no boom.
Of een persoon berunzwijk no boom omdat kan ik bepaalde zijn abop egomis. Een persoon berunzwijk boom omdat kan ik bepaalde man sabasma innerlijk dan ik mino want ook ai president no boom nanga resort standaard. Sa president do mino sabi bij wijze van akataka maar je een bepaalde een speciale groeping. Want lek van mij de jano allemaal op me. Lek van mo tak de bepaalde sans mo tak wat komt hij sai ko takija. Dus eigenlijk ja, maar dat hier hè. Ja. Maar dat hier, zo lees je weer die tak go van strip sanima. Mino sabi mi kan doen een beroep direct of je aksa vraag. Tot slot, wat is je boodschap naar de jeugd en naar de regering, srefi? Kom je takabra eerst abra a jong volk. Mo taken zo. Kuja umang isabi de man tak allemaal op eigen wil. Je hebt een eigen ik en mo takabra individu. Soms bepaalde saniterang in de grond tapo mi waru pop tak uno go do lau sani. Uno go boroko sma oso wan luku mi wagi no doro fode de man ko mi kharache de man tek mi wiper de man ko ano de wan sma ftak tek charo go teke na wan yong wan o kon teken asan dis na so maar yo ko teka wiper yo seri wan lau money akba is eenmalig zoek iets sa ne permanent sa kan puro money permanent luku mina elektris ma me was machine na mi job mi go suku wan talent suku wan sani do wins ino pura money bogo ma bigis ma botak na alat sensi etro wan bigi money pina na ngapki wan sayabi one day kom bigis ma tak one day yo doro pay doro if you have ondersteuning van nodig suku wan smana inibi daarom mek ma wan try young boy mo taken fos mi eindig ma wan try young boy amang mi lo van my boy manga ma ne tak vaker maar we taki amaning Frankie Koffie. Frankie Koffie na mi bala de ape man. Dati amade na wan soto tra rol model maar dat me loko op na man. Mi lo fa man ebowi Kelvin Koni ki ook toen na wan de man tak te wan sanide altijd mi kan belde maar tak Eva waka. Ja wan tra young boy ook to mi denk de mai muse Shamari Faldo. Ja. Amanat ook na wan tra young boy tak amanat na wan if ya gona man. Amanas koro man. Suku man op zij kan lukken naar de man omdat uiteindelijk besluit jongen je vriendenkring. Filter je vriendenkring. Dat je brief met dat bijna situatie van kondre inoshing. Je aan je tapu. En dan je go door. En regering. Sami wan gi me naar jou. Ik hou mijn hart vast. Mi lop taking. Me hoor me ati vast gisana aan kondre. Uluku op maar je hebt in de laatste disi. Want ja, het ging nader dadelijk. En dan nader, us abstak na verkiezing baka. Udu zou moest doen. Je hebt zomaar, je hebt ete. Luku even kan ondersteunen, want we gaan scoren money. Isabi, er zijn nog kinderen. Sa ontbreken scoren pakket ete. We luku in de traditie ook kan je ding. Luku tak de kakis wan scoren tas. Ook kan power, den tak de kan gwa scoren wan bus money. Want abus schreef diri hè. Mino kori, au me jalang mino bus maar bus diri verschrikkelijk. Dus alles aan dat de regering luku ook kan je den sma. Tak den sma kan overleven na in de dedis van hedendaags. Alibi diri verschrikkelijk. En zo heb je het gehoord hier. Ik zou zeggen een mondje vol. Heel respect voor jou. Isabi, zo hebben we gesproken met de heer Gima Anembaka. Delcano Lawani is de naam. Delcano Lawani. Ik hoop dat je iets hebt gehaald uit dit gesprek. Ik heb er wel wat uit gehaald. En dat is kies je vrienden. Filter je mati. En met die woorden gaan we dus het interview hier zo afsluiten. Waar we gesproken hebben met Del Lawani. Als we zijn is signing out. And until the next time. Stay tuned, Culturu TV. Unom nee descoto kwalip te de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn aan de ino atoso. Na teu abiwang. Gedemotiveerde verpleegkundige of een gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki, de ma ab money. Nou voor de gek, aan door voor de keer. Ik moet ook zo voor jou mijn vriend. Nou, vliegende president. Maar de lastenverkrachting, sameshi jaina kondre. Na so kerkie man. Luku Culturu TV traga. Milo mi pale wat ala day me luka programma di. Saudara at boy, at televisi mi esuku boss. Me ope bon traga omdat me si sa. Maar me demante ko ang voorbeeld na uno mo te uno na man pan het jaar.